Ja, Bas. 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 Hoeveel blauwtjes heb je vandaag gelopen? Niet? Maar hij zat daar op de stoel. Ik telde er 2. Ik telde er ook 2. Daar op Hij bij blauw heb ik En in de kantine nog. op die stoel daar, en in de kantine, dat waren er van mij. Of niet, Roy? Ik denk wel. Ik bedoel, kijk, het is een glazen rondje. Daar Dat wil jij niet Bas. en jij wil haar wel. Hey, hey, toen je bij blauw er 2 blauw sliep, was het best wel een blauwe actie. Zeg niet? Ja. Dus ik in met het gezelschap. Jawel, waarom want noemde jij- ik ben er een keer bij geweest toen ze met 3 jongens deed. En ik vind het wel frappant dat je er nou opeens Alles ontkend. blauwraadje noemt. Ja. Ik zal het niet leuk vinden. Nee. Nee, Oeh. maar ik zou er net bij zijn. Ja, ze wou niet. Je zag het toch? Ze 2 keer Zal van je niet eens afgehouden. weten. 2 keer van je afgehouden. Nee, dat weet ik. En die sms'jes, die had hij ook weer gestuurd. Ja, jij of niet? Ja. Nee. Sorry. Oké, filmpje naar de kloten. Angel.